Het enige wat voorradig is, zijn de aardappel. En groente ontbreekt in zijn totaliteit. Dus daar stapten wij in met ons project en wij zijn moestuinen gaan aanleggen en tuinkassen gaan bouwen om ook groenten bij die aardappel te kunnen krijgen. Ik ben Martijn, een Brabantse programmamaker. En in Ver Gezocht ga ik met een camera op pad om inspirerende Brabanders te ontmoeten die in het buitenland een verschil maken. En dit keer maak ik de oversteek naar Peru. Een land van indrukwekkende landschappen, een rijke cultuur, maar ook van grote contrasten. Hoog in de bergen vind je afgelegen dorpen waar mensen lijden onder een tekort aan voedingsstoffen. Omdat op deze extreme hoogtes bijna niets wil groeien. Iets waar 2 Nederlandse vrouwen verandering in brachten. De Brabantse Jolanda en haar partner Simone trokken naar het Andesgebergte in Peru om de Quechua-gemeenschappen van gezonde groenten te voorzien. Na 15 jaar van toewijding staan ze nu voor een nieuw avontuur in de Amazone. En in de Amazone zal ik het stel ontmoeten. Maar om hun huis te bereiken ben ik maar liefst 2 dagen onderweg. Na een vlucht naar Lima, de hoofdstad van Peru, vlieg ik de volgende ochtend dieper het binnenland in. Hierop volgt een spectaculaire autorit van 6 uur door groene berglandschappen. Voor het laatste, ruigere deel, word ik opgehaald door de uit Elsendorp afkomstige Jolanda, die me uiteindelijk naar hun nieuwe thuis brengt. Jolanda, Simone, hoe zijn jullie hier in Peru in het nevelwoud terechtgekomen? Nou, ik ben als vrijwilliger naar Guatemala gegaan. En ik ging voor een stichting werken. Daar werd mij gevraagd om mee te helpen aan het ontwikkelen van een project om eenzijdige voeding aan te gaan. En toen kwam Simone naar Guatemala toe. En die was wel ook klaar om een verandering in haar leven. Die zei van, ik kom je meehelpen. En we zijn toen een aantal jaren daar samen geweest. Maar het was, te gevaarlijk. Het was gevaarlijk. Dus we hebben uiteindelijk besloten wanneer het project daar een beetje op zichzelf zou kunnen gaan. Dat we wel een andere plek zouden gaan zoeken waar we wat vrijer konden leven. En dat werd Peru? En dat werd Peru. Nu zijn we in Oxapampa, waar we nu wonen sinds 3 jaar. Maar we hebben hiervoor 12 of 13 jaar in Cusco gewoond. En echt natuurlijk volop met de stichting aan het werk. En wat deed jullie dan besluiten om naar Cusco te verhuizen? We woonden in Guatemala. Daar is eigenlijk de stichting ontstaan. Maar om daar te wonen, en zeker voor 2 vrouwen alleen, was het niet altijd makkelijk. Te onveilig? Te onveilig, ja. We hebben echt ook al dingen meegemaakt. Dus we dachten van ja, we gaan. En een vriendin van ons zat in Peru. Die gingen we toen bezoeken. En toen was er een staking. En toen zaten we eigenlijk vast in de Heilige Vallei. Maar we konden nog wel naar dorpjes. En toen zijn we naar het dorp gegaan in een t-shirt. Totaal niet voorbereid. Ja, totaal niet voorbereid. En daar is eigenlijk... daar zijn we begonnen. Ja. Vanuit daar is het helemaal gegroeid in Peru. Want wat ben je daar gaan doen? Moestuinen. Oud-chef-kok Jolanda en regisseur Simone vinden hoog in het Andesgebergte een nieuwe roeping. Met hun stichting Por Eso willen ze de lokale Quechua-bevolking helpen met het opzetten van schoolmoestuinen en tuinkassen. Ze eten alleen maar aardappels op die hoogte, want dat is het enige wat daar wil groeien. En bloedarmoede, anemia, dus ijzertekort, dat is wat zeg maar 80% of 70% van de kinderen heeft dat en ontwikkelen zich dus niet goed. Dus wij hebben tuinkassen gebouwd met de dorpelingen. Om daar andere groenten te verbouwen? Ja, op school. Om überhaupt groenten te verbouwen. Ja. Ze zagen al vrij snel dat we toch wel een andere methode hadden van verbouwen. Maar want jullie kregen het dus wel voor elkaar om daar iets anders te laten groeien dan alleen die aardappelen? Ja. Alles. Ja. Echt alles. Zo kwam er uiteindelijk gewoon een methode met de scholen en met de leraren. En dat hebben we tot 4 jaar geleden gedaan. Echt met wel... Uiteindelijk hadden we 1012, nou zoiets, families die we allemaal zagen, die we allemaal hielpen. Dat hebben jullie dus een jaar of 15 of zo gedaan? Ja. Hoog in de bergen? Ja. En nu zit je hier in één keer in het nevelwoud? Ja, fijn hè? Ja, nu zitten we in een nevelwoud, hoge jungle. En we zijn begonnen aan een project voor onszelf. Kom, lopen! Na hun jarenlange werk in Cusco zijn Jolanda en Simone 3 jaar geleden naar Oxapampa verhuisd. Hier richten ze zich volledig op een zelfvoorzienend en duurzaam leven midden in de natuur. Dit was allemaal modder toen wij hier kwamen en in 3 jaar is het zo mooi gegroeid.
Op een terrein van 22 hectare leven ze off-grid. Met eigen energievoorziening, waterbronnen en uiteraard biologische moestuinen. Daarnaast beschermen ze het omliggende bos. Dit is allemaal nog jullie terrein? Ja, dit is onze achtertuin. We gaan even ons watersysteem checken. Nou, lekker wandelingetje door de jungle. Klimmetje. Pas op dat je niet valt, hè? We kenden het gebied helemaal niet. We waren wel klaar om ook een ander stukje Peru te leren kennen. Ja, de natuur is gewoon prachtig. Het is echt onontdekt, vind ik het. Maar jullie leven hier ook echt volgens een bepaalde levensstijl. Zelfvoorzienend, off-grid. Ja. Is dat een hele bewuste keuze? Ja. Ik wil gewoon proberen zo gezond mogelijk te leven. En ik wil ook gewoon echt mijn best doen om goed bezig te zijn met de natuur. Dit is ons zelfbedachte watersysteempje. Cool, hè? Kijk, toen we hier kwamen, dat moesten we allemaal uitvinden. Waar kun je water vinden wat permanent blijft lopen en hoe vind je dat? Want je gaat niet zomaar wandelen als er geen pad is. Er was hier helemaal Dat is niks. deze weg. Dus alles wat ik hier zie, hebben jullie in de afgelopen 3 jaar Ja. opgebouwd? Ja. Ja. Dit is onze Silicon Valley. Ja, dit is jullie tech hub. Ja. Hier hebben we dus panelen voor alles wat we nodig hebben. Nou, dat is een aardige installatie dit. Ja, serieuze installatie. En tot op nu werkt het perfect. Het is tot nu toe een heel groot avontuur. Alles wat je als kind wilde, doen we nu. Ja, heerlijke plek. Ja. Jolanda en Simone zijn aanbeland in een nieuwe fase van hun leven en nemen afscheid van het project Por Eso. Hun missie in de Andes is volbracht, want na 12 jaar hebben de dorpen genoeg kennis en ervaring opgedaan om zelfstandig hun moestuinen te onderhouden en gezonder te leven. Jolanda stopte enkele jaren geleden al met haar werk voor de stichting en richtte zich op de bouw van hun nieuwe huis. Simone reist voor de stichting nog elke maand af naar de Andes en zal, samen met mij, nog een laatste keer teruggaan om het project goed af te ronden. Nou, Martijn, Zo. dit is de cabin die wij verhuren, Camona. Voor wie zelf wil ervaren hoe het is om off-grid te wonen, verhuurt het stel een cabin op hun terrein, waar ook ik zal verblijven. Wanneer de avond valt en de temperatuur snel daalt, is dat een goede reden voor een kampvuur, een drankje en vroeg onder de wol te kruipen. De volgende ochtend word ik wakker in een sprookjesachtige omgeving in het hart van het nevelwoud. Een mobiel netwerk heb je hier niet, dus de communicatie tussen de huizen die gebeurt via walkie-talkies. Eens even kijken of ze al wakker zijn. Goedemorgen Jolanda en Simone, Martijn hier. Nou, geen respons. Die zijn natuurlijk al lang hard aan het werk, dus ik ga ze zoeken. Simone is deze ochtend al vroeg bezig met het vrijmaken van de waterwegen. Het is gewoon het watermanagement is echt wel een ding hier, want er kan echt heel veel water vallen. Kom, doe. Jolanda staat al tussen de groenten in de moestuin. Ik ben nu maïs aan het zaaien, gecombineerd met bonen. En hier zet ik dan later nog pompoen bij. En die gaan heel goed samen. En mijn methode permacultuur is combinatieteelt, die goed samen kunnen, zodat ze zich goed ontwikkelen. En dit weet je allemaal uit ervaring? Ja, heel veel dingen uitproberen. En zeker hier in jungle is het wel een uitdaging. Hoe ga je om met wildlife, alle insecten? Ik vind dat heel leuk. Gewoon experimenteren en dan zien wat het wordt. En wat is je uiteindelijke doel? Het doel is zelfvoorzienend te zijn, zo ver als we kunnen. Dus hier een voedselbos te maken, wat ons van voldoende eten voorziet. En gevarieerd eten ook voor iedereen die hier op dit land leeft en woont. Met haar achtergrond als chef-kok is koken voor Jolanda een dagelijkse passie. Met de verse oogst uit de moestuin zet ze iedere dag een gezonde en smaakvolle maaltijd op tafel. Vandaag hebben we rucola sla, vers peterselie, tomaatjes en de courgette. Daar maken we een salade van. Lekker. Ja. Is koken nog steeds zo'n passie van jou? Ja, weer helemaal terug aan het komen eigenlijk. Omdat ik het nu leuk vind om met de eigen producten te werken. En het is gewoon ook veel lekkerder natuurlijk.
Eet smakelijk. Na een heerlijke lunch nemen we afscheid van Jolanda en begin ik samen met Simone aan de 2-daagse reis naar Cusco. Daar zullen we de bergdorpen gaan bezoeken waar ze jarenlang met hun stichting het verschil hebben gemaakt. We laten de groene jungle achter ons en rijden de uitgestrekte, kale hoogvlakte in. Uiteindelijk komen we aan in Keakocha, een bergdorp waar zo'n 50 families wonen. We zitten hier dus op 4200 meter hoogte. En dat merk je meteen. Want een klein beetje inspanning en ik ben meteen helemaal buiten adem. Dus het is zaak om het tempo een beetje te verlagen en veel water drinken. Mooi gezicht, hè? Dit is echt gewoon de kern van zo'n dorp, wat heel uitgestrekt is. Waarom kiest de Quechua ervoor om op deze hoogte te wonen? Nou, die keuze hebben wij Europeanen voor hun gemaakt. Toen de Spanjaarden kwamen, zijn zij eigenlijk verjaagd uit de Heilige Vallei. Allemaal weggetrokken en ja, onherbergzame, oninteressante gebieden voor de Spanjaarden ingegaan. En daar zijn ze dus nog steeds. En ze kunnen niet terug naar de vallei trekken nu? Nou, het zijn dus hun eerste taal is Quechua. Ze zien er anders uit, dus er is heel veel discriminatie ook. Het is moeilijk voor ze, maar je ziet wel veel meer migratie en je ziet ook gelukkig veel meer ontwikkeling in de dorpen. Ja. Dus zij hadden eigenlijk alle kennis. Zij waren echt de beste tuinbouwers misschien wel ter wereld. Maar toen eenmaal weggejaagd en hier terechtkwamen, ja, dan is het natuurlijk een andere tak van sport. En toen is het gewoon verloren gegaan. En jullie proberen ze dat weer bij te brengen? Ja. Ja. Kom, we gaan. We gaan op bezoek bij de basisschool in het dorp. Een van de allereerste plekken waar Jolanda en Simone hun moestuinenproject zijn gestart. Hola, ¿cómo están? ¿Qué tal? Bien. Hola. Bienvenida. Gracias. Oh, wat schattig. Lief. Leuk, hè? Welkom in de schoolmoestuin. Aquí en esto es nuestro huerto y cuarto. ¿Y cada día estás por aquí o una vez por semana? Cada día por semana estamos aquí regando todo. Ja. Aquí tenemos nuestra espinaca. Qué lindo. Aquí nosotros cosechamos lechuga, aguacate, pollo, rocoto y es lechuga nosotros consumimos en ensalada. Qué rico. Y aguacate nosotros comemos en cubicanca. ¿En qué? En cubicanca. Lo matamos el cuy y todos sus tripas sacamos y ahí lo ponemos ese aguacate con papa. Qué rico. Rico y acompañado con su papita y la ensalada de lechuga. Ze vertelde nu hoe ze een cavia slacht en die vol stopt dus buiten met dit kruid. Een cavia? Ja. Oké, het zijn caviakruiden. Ja, wakkertij. Ja. Oké. Hoe leeft de Quechua-bevolking hier hoog in de Andes? Nou, vrij primitief zoals je ziet. Dus helemaal afhankelijk van de natuur, van de dieren, van wat het land opbrengt. En er is wel een school, een lagere school en een kleuterschool. Maar bijvoorbeeld voor een gezondheidspostje of een EHBO of zoiets, moeten ze echt wel ver reizen. Ja, en je voelt het, het is heel guur. Het is harde wind, felle zon en straks wordt het heel koud. Dus ze hebben eigenlijk een heel hard leven. Ja. Heel hard leven. Ja. Ja. Je ziet natuurlijk ook kinderen die ondervoed zijn en je ziet dat mensen alleen maar aardappel eten. Ja, en van alleen aardappel eten word je niet gezond en sterk. Het enige wat voorradig is, zijn de aardappel in allerlei soorten. En ze conserveren de aardappel op een methode dat ze hem drogen en dus een heel jaar lang kunnen bewaren. En groente ontbreekt in zijn totaliteit. Dus daar stapten wij in met ons project en wij zijn moestuinen gaan aanleggen en tuinkassen gaan bouwen om een dieet aan te kunnen vullen met 5, 6, 7 soorten groenten. In het begin, in de eerste dorp, ja, er kwamen gewoon geen buitenlandse vrouwen natuurlijk. Dus wij voelden ons een soort alsof we van een andere planeet kwamen. Zo keken ze naar ons. En dan gingen we ook nog timmeren.
Dus het is gewoon hele kleine stapjes en jezelf blijven en connected met de mensen. Hoe moeilijk dat ook is, hè? Omdat er is natuurlijk zo'n grote kloof. Maar op die manier. En toen kwamen wij al gauw achterna, het gaat ons 2 vrouwen niet lukken. En toen zijn we begonnen met mensen van hier opleiden, die Quechua spreken, die uit deze realiteit komen. En zo zijn we begonnen. We hebben een methode geïntroduceerd, bio-intensief tuinieren. En dat gaat er eigenlijk puur alleen om dat je de tweede laag van het bodemleven naar boven haalt. De toplaag die uitgeput is en uitgedroogd door erosie weer activeert. Je ziet kinderen fitter worden, je ziet kinderen meer energie hebben en ze zijn razend enthousiast. Want ze leren iets nieuws, ook iets heel basis, wat ze voor hun leven lang kunnen gebruiken. De Quechua die halen hun water hier uit een riviertje een stuk naar beneden. Ja, riviertje, klein beekje. Het is hier echt gorddroog. Dus een flinke regenbui die zou hier heel welkom zijn. Simone is zichtbaar trots wanneer we de schoolmoestuinen bekijken. Alles staat er verzorgd bij met betrokken leerlingen en leraren. Maar die trots slaat om wanneer we de moestuinen en kassen bij de families thuis bezoeken. Door de extreme droogte zijn de tuinen dor en uitgedroogd. En de oogst is minimaal. Jeetje. Zie je? Droge bende. Ja? Ja. Is het zo erg? Ja. Ja. Doet het je pijn om het zo te zien? Ja, ja, wel, ja. Ja. Maar ik neem het ze absoluut niet kwalijk hoor. Ze hebben het zo hard te halen en dan prioriteit geven. De vrouwen die doen de lama's, de schapen. En de mannen die doen de aardappels, maar ook wel met behulp van de vrouwen. En ze slapen in 1 kamerwoning, allemaal bij elkaar, koken op open vuur. Ze hebben geen toegang tot gezondheidszorg, tot middelbare school. Drinkwater denk ik nu ook echt niet. Er is geen balans en ze zijn gewoon heel kwetsbaar. Dus nu met de extreme droogte is gewoon oogsten mislukken. Dat zijn gewoon kwetsbaar. Dus ook jullie moestuinen die je hier aanlegde? Ze zijn helemaal verdwenen nu, want die zijn weg? Ja. Gaan ze wel, dus de kennis is er, het is aan hen. Maar dat het dan geen prioriteit heeft, kan ik me wel goed voorstellen. Ja, maar je kan niet alles oplossen. Ik vroeg aan hem of hij merkt dat het klimaat aan het veranderen is. En toen zei hij totaal. Hij zegt, we hebben net pas gezaaid, dus we zijn nu eind oktober. En normaal doen ze dat begin september. Hij zegt, er is gewoon helemaal geen regen. Zo. ¿Estás preocupado? No kasi akin dilepang. Roto mo na ko tempo kasi. Matrimonio atrasado kun. Heftig zeg. Ja, heel heftig. Maar kijk, wat een dorre boel. En hoe voelt het voor jou om hier voor de allerlaatste keer te zijn? Ja, de school prima. Ik zie dat zij het wel redden. En de families denk ik, ach, ja, het moet gewoon gaan regenen. En dan, ik hoop voor hen dat het weer wat milder wordt. Wat je hebt gezien is dat eigenlijk alles met elkaar is verbonden. Dus je lost armoede niet op met een moestuin. En je lost het ook niet op met elektriciteit trekken. Of alles is met elkaar verbonden. En als er 1 schakel tussenuit valt, dan vallen zij heel ver terug. En dat is echt wel een groot verschil met mensen in een stad of jij en ik. Wij hebben gewoon een reserve. Wij kunnen tegen een stootje. En bij hen een stootje is echt weer moet je weer helemaal opkrabbelen. En dat is eigenlijk wat mij het meeste raakt altijd. Dat ik, ja, het is oneerlijk gewoon. Echt wel heel oneerlijk. Ja. Het is moeilijk om te zien hoe zwaar de situatie nu is voor de Quechua-gemeenschappen. Ondanks de extreme omstandigheden vindt Simone hoop in het werk dat ze samen met Yolanda al die jaren heeft gedaan. Duizenden leerlingen en families zijn geholpen. En de kennis om zelf moestuinen te onderhouden ligt nu in hun handen.
Jullie hebben met de stichting een enorm erfgoed achtergelaten. Hoe voelt het om dat nu los te laten? Ik denk dat jij hebt het al wat langer losgelaten, Ja. maar nu ga je ook merken dat ik het loslaat. Nou, ik een beetje met ups en downs. Het is natuurlijk nooit af, maar ja, ik vind het ook wel stoer en dapper dat we het gewoon loslaten. Overal voelt het goed, maar ik ben nog niet zover dat ik het in ieder geval met heel veel trots al kan zeggen, nee, het voelt echt geweldig of zo, want ik zit er nog wel echt wel in. Ja. Dat is voor mij wel anders. Ja. Ik ben al wat langer los en ik heb eigenlijk alleen maar het gevoel van trots. Ik ben echt trots en blij ook en heel tevreden. Ik hoef niet dat de naam Por-Eso of iets voortleeft, maar ik hoop echt dat de ervaring doorgegeven wordt. Maar ik hoop dat ze nog wel ooit aan ons terugdenken. En als ze in hun kast staan te werken of dat ze lekker tomatensoepje aan het eten zijn, dat ze dan denken van goh, ja, dat hebben we ook gewoon wel allemaal geleerd en meegekregen en kijk ons hier nu zitten. Stiekem in mij denk ik wel dat ik dat toch wel hoop. Ja. Ja, maar het is ook niet niks natuurlijk, hè, wat je daar hebt neergezet en hoe lang je daar bezig bent geweest. Nee. Nee, het is ook wel echt een sacrifice geweest, denk ik. In welk opzicht? Nou ja, we hebben heel veel gegeven. Ja, dat zeker. En ook heel veel afgezien. Ook. Maar dat maakt ook... Maar vond je het dan waard? absoluut. Oh, oké. En daarom ben ik denk ik ook zo trots. Ondanks dat je al 6 jaar daar weg bent en eigenlijk hier al een heel nieuw leven bent begonnen, Ja, maar het is Raakt een het je nog nieuwe wel heel fase. erg? En het is natuurlijk 24 jaar van mijn leven, hè. Maar ik zou het niet anders willen. En ik zou het volgende keer weer zo doen. Maar toch is het wel heel intens geweest. betekent dat dan nu dat er tijd komt voor jullie zelf? Even aan Absoluut. jezelf denken. Zeker. Zien jullie het ook zo? Ja. Ja, ik kijk heel erg uit ook naar deze fase. Omdat we elkaar alleen maar kennen van de stichting en het Por-Eso-werk. En nu kunnen we ook werken aan onszelf als stijl. En niet altijd met de drukte van de stichting eromheen. Wat is thuis nu voor jullie? Dit. Ja, dit. Ja. Jolanda en Simone maakten op grote hoogte in de Andes een verschil. Door moestuinen op te zetten en het dieet van de quechua te verbeteren. Waardoor kinderen een gezonde toekomst tegemoet gaan. Terwijl ze dit succesvolle project loslaten, beginnen ze aan een nieuw avontuur in de jungle. Waar ze opnieuw bouwen aan een duurzame toekomst. Maar dit keer voor zichzelf.